Loosje zit erin, een shit, hè. Dit is lekker. Is het mooi te winkelen in Lois? Hast je wat kocht? Ja. Wat hast je kocht? Wauw. En dan kist die QR-code scannen en dan komt het bij ons op het YouTube-kanaal. Goedemorgen, een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. Joet op de planning. Ik ga een peteer bij het gemeentehuis van Dantmediel om te praten over de gezonde squallen en nou ja, wat wij daar als chitsvlog misschien in budgetten kennen. Nou, we hebben het ideetjes, maar nou, even zien of we beeld komen kennen en ja, dat ik misschien met de vlogcamera langs de squallen ging ken en iets budgetten ken op die wijze. Dus daar zitten we het even zo haar. Daarna iets heel leuks. Ging ik met uw mem en Lois en Ildau naar Jereveen. Daar zit een babyspa. En die babyspa is correct open. En nou, dat vrouwtje die dat docht, die komt hier uit het dorp bij. Dus ja, ik ben heel nieuwsgierig hoe dat gaat. En Ildau kende nog correct in. Het is ongeveer tot mijn jonge maand. Nou, Ildau is nu een jonge maand. Dus ja, ik ben eigenlijk wel benieuwd wat Ildau daar van financieel. Dus daar gaan we aan even heen. Oké. Oeh, hier is toch lekker eten. Oeh, lekker, lekker, lekker. Hé, schat. Hé, schat. Lekker eten, vriend. Hotsa. Nou, ik ben bij het gemeentehuis van Dantmediel. En ik neem je hem even mee. Ik laat je maar aan weten hoe het dien is. Hotsa. Later. Nou, ik ben weer onderwijs naar huis. Ja, weer een heel nieuwsgierig peteer. We hadden de kop me even bij elkaar gehoord. En er kwam een hele lood aan ideeën. Dus daar hebben we nog wel wat in skiften. En even zien van wat willen we nou wel, wat willen we nou net. En we hadden ik nog over mijn sporten eventueel. En heel echt het fruit eten. En nou ja, dus is echt op die gezonde school, zeg maar. En ja, hoe we dat precies uitwerking gaan, maar we dus al hier nog even nog nadenken. Maar op zich vinden ze wel heel positief. En nou, wij hadden nog wel weer wat extra ideetjes en mogelijkheden yet. Dus ik denk dat we daar wel uitkomen matten. We gaan al praten of we in oktober weer eens even nou ja, om tafel gaan om echt even te zien van wat en hoe gaan we het doen. Dus nevens iemand dat wel slagje. Dus waar weet kom ik aan een loze squal met de chatvlog. Dat zou heel leuk wezen. Zowel voor de chatvlog, maar ook voor het gezonde school. Het zoene squallen. Want ja, ik vind inderdaad dat stukje sport en gezond eten ja, is heel wichtig. En dat moet eigenlijk ook gewoon in de dagelijkse ding mijn naam worden. Dus ja, nevens mij maar weer wil uitkomen. Hey, ik zal naar bij Klaasje, daar is Ildau. Dan hel ik hun op en dan gaan we onderwijs naar Jereveen, naar de babyspa. Hallo. Hoi, hoi. Ho. Ga je maar naar je tuin? Wilt het mooi maken? Wat netjes, Ils? Ja. Hallo. Mooi man. Ik zal Ildau ophellen. Doe maar naar huid. Ja, maar huid maar even filmen. Maar even chillen. Ja, doe maar naar huid. Doe maar. Hoi. Kom maar. Nee, let maar op. Waar is hij? Naaien. Wat huid veel meer? Hij is erop het werk. Wist je maar wat ik precies. Nou, ik ben in Jereveen. Beb en Lois ben ik even mee. En ze zijn even op ziek naar de babyspa. Hey Lois! Bist u echt mij, Lois? Wat jij het je mooi, hè? Oh. Kloos ik? Doe ik maar. Vond je het leuk? Het is mezelf. Loos kan zelf wel stappen, Beb, hè? Het is mezelf, ja. Hast je wel zin in Ildau? Hoi! Loos is een grut, toch? Lois is een grote meid, hè? Loos is als een grut. Maar zie je, het rent aan grut. We hebben een lift, Lois. We maar weer heen, maar we kunnen op drukken. Ja. 0? Ik denk het wel, hè? Ja. Oeh, geef hem heen. Oh, zo spannend, hè? Daar heb je er al. Ja. Zal ik eerst? Ja, eerst. Komt u maar. Gaan we hieruit? Ja.
Als het goed is, mag het hier ergens in de buurt wezen. Want hij zei aan de linkerkant, krijg toch? Hier is het nevens mee. Ja, de binden. Aan de zijkant zit de babyspa. Dus gaan we daar naar binnen. Dit is de winkel en dit is dan de... Nou hoi, hier kunnen we dan los naar de babyspa. Oh, dit is mooi. Hoe lang ben je nou hier, Pam? Nee, je moet 2 weken. Jo, 12 weken. Oh, wat leuk. En al een beetje zeg maar went aan alles? Of? Jawel. Ja, ja. Het is ook gewoon heel fijn. Inmiddels, nou ja, alles wat bol eigenlijk een plakje krijgen. Ja, ja. Mooi hè. Dit is leuk hè. Lijkt ik een poppy. Zit dit er eens even uitpakken? Kom eens even. Wat heeft u daar? Ik kan hem ook wel even op de kast zetten misschien. Dan ga ik mooi even. Als ik het weet. Zo. Een mooi broekje. Oh ja. Wie is er de kleer voor? Oh, maar het is zien eerder. Dit ziet er lekker uit. Heerlijk. Oh, sorry, mijn handen in koud, schat. Zus, was maar die voet niet vet, hè? Oh. Ik ga niet beet. Ik ga niet beet. Er gebeurt niks. Shitloos, zit er in de zien, hè? Dit is lekker. Zit ze er al in? Ja, natuurlijk. Oh. Ja. Oeh, Lies het druk te maken. Dit weer lekker. Dit is het zie je, nee? Hij is dan uit de oren omtrekken, Even een pamper pakken. Moet ik eens kijken? Dit weer lekker, hè? Zij zegt dankjewel. Dankjewel. Daar staat Poetie in. Ga maar lekker koesen. Ah, lekker koesten, dat denk ik wel. Ze zit al in droomland. Het hartje slipt al, hè? Het hartje koesten. A few moments later. Is het mooi te winkelen in Lois? Hast je wat kocht? Ja. Wat hast je kocht? Die. Wauw. Poezen. Oh, een puzzel. Wat een mooie. Zullen we nou weer naar de auto? Nou, we gaan schitterende mutje gewoon bij de babyspa. Ah, jongens. Ben je mooi aan het watchen? Ja. Hoe weet het met je? Goed? Vind je het leuk op squallen? Ja. Mooi. We gaan naar jou. En kom je, let eens even zien. Wat hast je op die jerms? Zaak had iets heel leuks. Let eens zien. Du hast mijn toe aangeknipt, hè? Ja. Eigenlijk gaat hij bij elkaar, maar dat is een chitsvlag tattoo. Ja. En dan kiest die QR-code scannen en dan komt het bij ons op het YouTube-kanaal. Leuk even, hè? Nou, je moet maar een mooi bordje. Ik zal eens een bij jou met Chip en Heidje. Die ben in de tuin dwanen, zeg ik. Wat een zicht krijgen we, zei joh. Ja. Ik zeg eens zien wat die man nou hier doet. Ga tot hier. Ja, weet ik nog net. Even zien wat het jig hier. Hey vriend, Hoi, blijft er nou wel wat besteden of gaat alles eruit? Alles eruit. Alles gaat eruit. Wat? En wat ook niet met ken ik alles, hè? Wat een handige Harry, hè? Allemachtig. Krijgt wat. Wow, Rolf Jan is sterk. Wow, even een dikke snoekduik. Wow. Even die kaprol achterom, man. Oef, tik erop. Ja. Hey, Alleger. Nou, van de morgen had je mij naar het gemeentehuis in Dantemediel. Daar heb ik een peteer gewoon over de zonneskwallen. En wat wij als chitsvlog daarin budgetten kennen misschien. En misschien een gearwerking daarin. Meer daarover letter. Want nou ja, we moeten al even nu eens Brian werkje letten en zien van wat we daarmee kennen. Van de middag ben ik met Ilda naar de babyspa geweest. Een famke hier bij ons uit het dorp die had er een babyspa en een winkeltje.
En in die winkel heb ik nog wat gekocht van zaken. Zaken, zullen we eens even wat erin zit. Maar de babyspaar wie verkocht ons echt klein, hé. Doe maar eens even. Er zit wat voor Dien en iets voor Ildo. Wat is voor jullie dan? Wat denkst? Deze. Een broekje. Een broekje van Ildo. Die is voor die? En deze is een trui. Dat is je vest. Oh, ja. Zullen die zijn passen? Ja. Als je met de rits even los Deze is eruit. Nou, eerst passen. Als het net past, dan kan die nog weer ruilen naar een gruttere maat of lietsen. Ja. Kom je er eens aan. Passen we zijn. Nou, volgens mij past hij wel. Wauw. Nou, een beetje grut dan. Nou, maar dat is nog. Nou, maar goed, maar zo is nog maar grutter dan. Vet, dat is wel lekker warm, hè? Draai ze rondje. En krijgt er een duim omhoog of een duim omlaag? Een duim omhoog. Ah, tappie. Heel mooi. Dan gaan we er nog een huid maken, Christian. Hij komt zo aan. Nou jongens, dat is heet. Nou, mij smaakt goed, was ik al dom aandanken hoor. Nou jongens, dat weer dus mijn dagjoet weer een beetje. Ja, ik ben wel nieuwsgierig, want we hadden het natuurlijk gewoon over zoen eten, boetenbordje, activiteiten met de band. En nou ja, Ildo lekker naar de babyspa, dus echt zoens van de band. Wat doe je om je band zoen en wol te houden? Ben je met een prutte boeten? Wat doe je qua sport en qua eten, fruit, groente? Laat me even weten hieronder. En nou ja, laat me zo om die bandjes zoen en fit opvoeden. Ik vind dat een wichtig iets. Dus ja, als een band zoen eet en een soort beweegt en lekker massage en lekker in een bad ontspanning krijgt, volgens mij krijgen we dan die band echt beter nou, zoener grut. En jou hun dat we trouw onharden ben. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. Hey, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je als het een blauwtom omheeg. En via het net de chillen te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hey, want een nieuwe chitsvlog! Hey, hoi! Hey, hoi!